Goedenavond en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is fractievoorzitter Jan Volberda van de FNP in de gemeente De Frieske Marren. Hij komt er net. Het zonfabriek in de Isselmar bij Oude Maddem. En dat komt door de FNP. Die partij liet verleden week weten toch in de plan te stemmen. Het vertrouwen in de FNP bij de andere collegepartijen, CDA en VVD, liep het heel nog voort. Ja, we hebben in de studio Jan Volberda, fractievoorzitter van de FNP in de Frieske Marren. Welkom in de studio. Ja, goeie. Welkom in het Politbureau. Je bent onbetrouwbaar, zei ze hem coalitiegenoten CDA en VVD in de Frieske Marren. Ja, wij zijn al benoemd. Dat is natuurlijk per vast net zo. Wij zijn van Insjoch verloren. En, op het allerlaatste moment. Ja, wij zijn net anders dan al die duizenden mensen die dat ik meemaken heb. We hebben een heel traject te gaan. Ik zal het hele geschiedenisverhaal niet ophellen, maar we zijn al een hier eens zien, misschien wel onderwijzen met dit plan. En al die jaren lang het alle belutsenden betocht. Ja, dit is een beklonken zaak. En wij winnen net oors. Wij dachten, dit is een beklonken zaak. Nou ja, sterker nog, in 2011 heeft de gemeente Gastelandsleert, maar je eigen wethouder toen, Bram Bonnema, heb ik een plan ondertekenen. Dat dit maar alle fracties die er doen in de rier zitten, die er net een officiële uitspraak dient hebben, die zich conformeert hebben aan het collegebesluit, winnen wij net oors. En wij winnen van mening, nogmaals, dat het een beklonken zaak weer. En als de rier van de gemeente het net overneemt, pakt de minister het wel op. En als wij mooi praten willen in de plannen, dan zitten wij intentie het mooi muis wel terug in. Maar die bestemmingsplan over de inkomst die te ondertekenen is in 2011, die is nog maar smals het bedrijf wat er zou winnen zo op een boord ondertekenen. Er is geen bestemmingsplan, dat bestemmingsplan luidt no voor, Bakker. Maar goed. En dat bestemmingsplan luidt no voor onder rier en dat maakt no besluiten worden. En wij hebben no signed, het plan staat het er no in luidt. Daar kunnen wij dus niet in vinden. Maar hoe kan het dan dat Gastelandsleert eigenlijk in 2011 akkoord gaat? Dat je nou ik een college hebben waarvan de FNP wethouders eigenlijk zijn van het hoeft niet meer op papier hè, maar de CDA en VVD wethouders, want het is al beklonken. Een beklonken zaak. We hebben mondeling een afspraak. En dan kan je toch net samen zeggen als FNP we gaan naar de meekant daar. Nou, ik ben blij dat ik dat even uitlezen kan. Het plan op zich is net verloren. Het plan op dat moment, we hebben toen hin, door de geschiedenis, dat laat ik nog. Maar de wereld om het plan heen, die is verloren. De wereld laat er aardig oors heen als doe op dat moment, maar de wie ziet van doe. Het Isselmar is het Isselmar niet meer. Dat wordt zijn, als wij rekening houden met wat er allegaar op en om het Isselmar gebeurt, dan is dit weer een stap die het Isselmar aantast. Ik denk gewoon de windmolens, Lemmer-Urk, alle jachten die erop staan, de windmolens die er komen bij de Wieringermar, de windmolens die er komen bij de Kop van Oudstudiek, de zinnenparken die druwend aanstaan op Isselmar plan binnen. Ik denk aan de industriehavens die bij Lelystad, bij Urk die er komen. En net te vergeten, het Isselmar, die het nou elke keer weer onderwerp van gesprek wie altijd over de leegverleenroutes van Lelystad gaat. Maar een heel soort van deze zaken die eigenlijk vorig jaar al duidelijk. Ik al bekend. De plan van Smals, die ben al 12 jaar lang in de maak. Je hebt in 2011 wat anders inderdaad. Ik zei je hem daarmee akkoord verklaren als FNP. Maar nu komt er informatie op tafel en nu komt er inzicht op tafel. Wat is de informatie die je hem van mening verhoord litten hebt? De informatie die wij krijgen is van met name van al die mensen die het meedacht hebben, is dat het plan op dit plak te ingrijpend is, maar vooral omdat de gevolgen van het plan net in te schatten binnen. Doe je dan ook over wat het voor de Isselmar natuur inhoudt, de loodsolijst, dat soort zaken, recreatietoerisme? De natuurafweging die lijkt net op uw tafel. Die is maken door de provincie. Johannes Kramer hier morgen de Johannes Kramer, maar die had nog wel een rol in huis. Johannes Kramer, maar de provincie, die docht een toets en die had een natuurwet in de hand. En dit is net als op een squallen. Een toets kan je verslagje en kan je verzakje. Maar wat is het dan wel wat je hem nou oorstacht? Wij vinden dat dit plan, wij moeten het een rondelijke inpassing hebben. Past het rondelijk in de Isselmar van 2019 en tot 2004. Het plan is te groot, te omvangrijk, maar vooral de gevolgen van het plan, die kunnen wij net inschatten en die kunnen wij net doorschatten. Dan blijf ik toch bij die vraag, die stel ik ze krijg ik al. Dit wie eigenlijk vorig jaar al bekend. Je hebben heel lang eerst zijn ja, doe hij hem zijn we weten het net en dan zei ze hem nee. Doet je hem vorig jaar de vraag van aan krijgen, wist je het net. Nee, je net uitsprutsen. Het plan uit ja is net uit de mullen van FNP komen.
Maar uit de moeder van de FNP, je wethouder het mij ondertekenen. Nee, het plan uit jaar is niet, wij binnen er vanuit gaan. Hier hoeven we het niet meer uit te hebben, want het gaat toch wel terug. Maar dat is wat oors dan een plan uit jaar. Wat er speelt is dat wij op een gegeven moment alle keer de informatie krijgen en er wordt zo'n van vermeende deskundigen. En dat wordt vermeende, dat wil ik er graag afhellen. Wij krijgen een hele hoop informatie uit de chanswijzen, uit de insprek, uit al die mails en al die bezoeken die we maken. Hè, die zeggen, je bent net op een goede pad, we zijn net op een goede koers. En dat het een eye-opener wist, dat het inzog van de FNP verloren. Wij binnen tot inzog komen, gaande wij het traject, dat wij in het verliezen zijn het is een gelopen koers en dat wij nou zijn dat is het niet. Je zei het is te grut op dit stuit. En hij heeft natuurlijk hoe die 30 jaar lang 2 miljoen kuub erop hellen wordt. Gebouw wordt 22 meter hoog. Hier liet ze ook en wat de FNP onbelangrijk qua samenwinning. Wij beoordelen nou wat er nou lijkt. Ja, en dat er handelen wordt van het eiland Gieterwaai of het gebouw wordt 12 meter of het gat wordt net 60 meter en het wordt 30 meter. Dat is allemaal hypothetisch. Dan moeten wij het westje in het licht. Wij moeten nou bepraten wat we nou voorlezen. Ik heb je eigenlijk net helemaal vol bedaan indruk onttrekken dat je en je net linnig, maar de hele politiek een verzoen heeft op de plan van Smals, maar die samenwinning. We hebben inschatting oors dient dan dat we hem nou doen. Nee, je hebt hem verzoen. Je hebt net in de gaten gehouden hoe ingrijpend dat de plan weer. Wij zijn erop wezen, toch mensen om ons heen, weet wat het omgeeft. En hou er rekening mee dat dit echt een ingreep is die onomkeerbaar is. Want dat speelt ik. Maar dat zeg je hem zelf net. Het is onomkeerbaar. Smals, die heeft dus al wat werk doen. Er is onder andere zelfs nog een vliegtuig uit de Tweede Wereldoorlog voorthellen. Ben een soort kosten maken. Ben je nog net benauwd? Nou, James is een nee. En dat toch de meerderheid ik nee zat in de rieën. Dat het net trok giet. Dat je nog wel een skeerclaim aasten komen te zitten. Die informatie die hebben wij geprobeerd boven water te krijgen. En wij denken dat dat net het geval wezen kan. Want? Besluiten die er nog binnen. Die binnen NOM ondertekenen, maar altijd de restrictie erbij, behoudens goedkeuring van de Raad. Oké, dus dat hoeft niet een probleem te wezen. Nog eventjes over de politieke actualiteit. Zowel het CDA als de VVD, een coalitiegenoten in de Friese jong vergadering. Dan komt die vertrouwensvraag van de water. Hij zei nog vertrouwen in hem. Wat denk je zelf? Ja, dat is voor mij heel moeilijk in te schatten. En die vraag jij natuurlijk bij hun op tafel te lezen. Er wordt mij vragen om een inschatting. Het lijkt iepen. Er is zo'n, wij weten niet dat wij maar jimmer als coalitiepartner terug willen. Dat binnen de wudden wist van fractievoorzitters, VVD en CDA. En dat lijkt iepen. En dat lijkt me logisch. Dat lijkt natuurlijk altijd zijn we voor. En nou zeg je hem op laatst nee. Nee, het vertrouwen. Wij zorgen dat oors. Ja, maar zij zorgen dat als een scanning en van dat het vertrouwen. We niet eens. Dus is er nog een college? Is er een van de week nog een college in deze samenstelling in de Friese Marten? Ik had het door een FNP en ik zit hier als FNP-fractievoorzitter volmondig. Ja, tuurlijk is er nog een college. Maar je hem erbij? Ja, maar u is erbij. Dat is de inschatting die ik maatje. Want ik vind dat wij het op dit onderdeel, op dit dossier, ben we het oneens. Het is wel eens vaker gebeurd dat we het oneens winnen. Ja, dit is een omvangrijk dossier. Hier ben we het oneens. Oneens is wat oors als dat je uiteindelijk denken van de FNP, die hebben mij hierin. Die gaan ervoor stemmen en uiteindelijk betjut het dat ze op het laatste moment zeggen dat ze nee zeggen. Ja, maar dat dan voel je natuurlijk wel, maar alle tassen is richting het bedrijf. Ja. Neem alles maar op. Ja. Maar dat kan je best voorstellen. Maar dat wij daar oors in staan, dan krijg ik uit land. Maar al die mensen die het op FNP, nog even, want we moeten er hartstikke weer naar normaal. Ja, deze discussie wordt al 12 uur, dus ik ken er best nog even een vraag bij. Ik zei rap nog. Al die mensen die stemd hebben op de FNP, in de veronderstelling dat je hem voor die samenwinning wint. Dat is toch kiezersbedrog, want je doet het op lijst allemaal net. Dat is helemaal net weer. De mensen die op de FNP stemmen, die stemmen dat op basis van het programma wat er luidt. En in het programma, dat wordt dus nou echt ik op wezen, in het programma stiert dat wij net maar dit plan op dit plak instemmen kennen. Maar hij eerst in ieder moment wolde dus mensen denken dat je in drieën. Nee, je herhaal je wat je heel iets is. En dat is niet zo. Wij zitten er roos in. Wij zeggen, het is een beklonken zaak. We hoeven het net meer te hebben. Ja. Het is al geweest. Maar dat is dan naïef. Als politicus moet je toch altijd zeggen van we blowen op je en ik had hem zeggen onderzoeken die dogen misschien het vermeende zaakkundigen. Je kan zelf toch dingen onderzoeken. Als politicus maakt je niet altijd zeggen we bloeien bij je zaak. Als politicus maakt je de eerlijkheid en de eerlijkheid hebben om te zeggen van jongens, maar de wie ziet van nou willen wij bijsturen en willen wij een oorpaat in dat we dat nou dat dient hebben. Ja. Dan ben je een eerlijke politicus en dan kom je bij je mensen te landen die het op jou stemt hebben. En het is geen samenwinning wat de FNP onbelangt. Wat de FNP onbelangt is de samenwinning op dit plak niet aan de orde.
Nou, laten we eens even zien naar hoe het uw cartoonist Gerco Verbeek naar Volbeda en de materie zoen het. Ja, het is net alles zon wat er blinkt. Jan Volbeda, fractievoorzitter van de FNP in de Frieske Maar. Nou, we zullen de discussie komende waarzy in de gemeente die je afwaarts zie. En we zullen zien dat er dan nog een college zit, maar hier als FNP erin. Hoe dan ik wil je ook graag vragen beschikbaar te blijven voor het politbureau. Wat mij betreft heel goed voldoende en dat het in de toekomst nog eens een keer zo voorkomt, graag. Oké. Ons Safie, het politbureau, bedankt voor het zien en graag ontnaaien weekend.